Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video laat ik jullie de favorieten van april zien. April was weer een maand waar heel veel producten in getest zijn. Waar ik heel veel producten in gereviewd heb. En er zijn ook weer een aantal favoriete producten uitgekomen. En die ga ik jullie dus laten zien. Dus als je benieuwd bent naar mijn favoriete producten van april, kijk dan eventjes gezellig mee. Als eerste heb ik dit Blush Artist palet van Catrice voor jullie. Dit is de kleur 030 Rock and Rose. Dit is een palet met drie kleuren blush. Dit is vooral een highlighter en deze zijn twee blushkleuren. En het is een heel fijn palet. De kleuren zijn echt heel erg mooi. Ik vond deze kleuren heel erg mooi bij mijn gezicht passen. Ze hebben meerdere palettes van deze collectie. En sommige kleuren kun je ook als bronzer gebruiken, heb ik gezien bij andere bloggers. Die gebruikten bijvoorbeeld de eerste kleur als bronzer. Nou is het bij dit palet een beetje moeilijk, maar bij de andere kan dat dus wel. Maar het is gewoon een heel compleet palet, omdat je twee kleuren blush hebt. En dit is dan ja blush / highlighter, want dit is gewoon echt een hele mooie lichte kleur. Echt een palet met veel pigment. Echt een heel fijn paletje. Dan de W7 Banana Dreams Loose Powder. Dit product had ik echt heel erg lang op mijn verlanglijstje staan. Maar was elke keer uitverkocht. Uiteindelijk heb ik hem kunnen bemachtigen. En heb ik hem getest. De poeder is echt heel fijn. Heel zacht. Echt geschikt voor elk huidtype. De poeder is een beetje gelig. Op de huid zie je daar niks meer van overigens. En ja, mijn gezicht die blijft er gewoon echt heel ook mat van. En ja, gewoon super goed vond ik hem. Het enige wat ik iets minder vond is in de binnenkant. Ik kan hem nu niet opendraaien, want dan komt er allemaal poeder uitzetten. Er zit een plaatje op met kleine gaatjes. Waar de poeder dus doorheen komt. Nou vind ik dat dus zelf helemaal niet prettig. Omdat je heel moeilijk dan de poeder eruit krijgt. Maar nu zag ik al bij andere bloggers dat ze hem er tussenuit hadden gehaald. Dus dat is inderdaad een optie. Maar voor de rest vind ik echt de W7 Banana Dreams Loose Powder echt een heel fijn product. Dan dit oogschaduwpaletje van W7. Dit is de Purple Haze. Zo heet dit paletje. Dit is een paletje met vier kleuren. Die vooral paars zijn. Zoals je kunt zien. Oh, daar gaat mijn applicator. De kleuren hebben echt heel erg veel pigment. Je kunt ze echt heel erg mooi combineren. Deze is ook heel erg geschikt voor het wenkbrauwbod en de binnenste ooghoeken. En met deze drie kleuren kun je dus gewoon heel erg leuk spelen. En echt een hele leuke look creëren met paarse tinten. Dus een heel leuk paletje. Dan van Essence de Soft Touch Mousse Concealer. Ik heb de kleur 20 Soft Scent. Dit is een concealer. In zo'n vorm. Je kunt hem. Ze hebben ook daar een foundation van. Die zit ook in zo'n pot. En deze concealer dekt echt super goed. Echt heel veel oneffenheden krijgt hij weg. Je kunt hem met de vingers aanbrengen, maar ook wel met een kwastje. Ik heb de voorkeur met een kwastje te doen, want ik heb nogal lange nagels. Dus concealer gaat bij mij onder mijn nagels zitten. Dat vind ik dus niet fris. Maar dat tenzijde, het is gewoon een heel goed dekkende concealer. En ja, de structuur is gewoon wat dikker, dus daardoor dekt hij ook zo goed. Je hebt hem in verschillende kleuren en ik vind hem echt de moeite waard. Dan heb ik drie producten uit de Denim Divine collectie van Catrice. Het is een limited editie en ik begin met dit oogschaduwpalet. Deze heet Ingenious. Heeft een roze-gouden kleur. Ik weet niet of dat helemaal goed overkomt. Volgens mij is hij echt heel erg aan het glimmen. De binnenkant ziet er zo uit. 6 kleuren oogschaduw en een spiegeltje. Altijd heel erg handig. De kleuren hebben echt heel erg veel pigment. Vond ik echt super mooi. Ik vind het niet echt denimachtig. Want dit lijkt een blauwe. Maar hij is uiteindelijk toch meer naar de zwarte kant. Vond ik zelf. Maar omdat de kleuren gewoon heel erg goed zijn. Vind ik dit palet toch wel een favoriet. En het ziet er gewoon heel erg mooi uit. Dan een nagellak uit die collectie. Dit is de kleur Fabricot. Dit is een beetje een koraalkleur. Hele mooie dekking. Echt een heel mooi kleurtje. Er zit best wel veel pigment ook in. Met twee laagjes dekte die prima. En ik vond de kleur echt heel erg mooi. Lekker een beetje zomers. Ik hou ervan.
Dan ook nog uit deze collectie de Luminous Lip Gloss in de kleur Woman's Cute. Dit is een hele mooie lipgloss met veel pigment. De kleur is vrij donker. En dat kan ik je wel even laten zien. Ik zal hem even swatchen. Ik heb hem eventjes geswatcht voor je. En de kleur is vrij donker, maar wel heel erg veel pigment. En ik vond het wel een heel mooi dekkend kleurtje. Dan een primer van Catrice. Dit is de Primer Farm Beautifying Primer. Dit is de nieuwste uit de collectie. Dit is een primer met een parelmoerglans. Nou moet ik zeggen dat je die parelmoerglans echt bijna niet terugziet. Maar de huid wordt er wel heel erg lekker zacht van. En je make-up blijft er ook echt wel langer door zitten. Dus ik zou het niet aanraden. Wat erbij staat bijvoorbeeld is dat je hem kunt aanbrengen doordat je gezicht egaler wordt. Dat merkte ik bij mij echt totaal niet. Ook gewoon de parelmoerglans die zag ik dus niet terug, wat ik al eerder zei. En ze raden dus wel aan dat je hem ook kunt gebruiken als je gewoon alleen een glansje wil. Nou ja, dat zou ik zelf niet doen. Maar om mijn make-up te langer door te laten zitten, dus absoluut wel. En daar vind ik een primer toch het belangrijkste voor. En dat doet hij prima. Dus daarom zit hij er wel bij. Dan deze twee sticks van Essence. Ik begin even met de Glossy Stick Lip Color. Het zijn sticks met zo'n puntje eraan. Dit is de kleur Clear Nude. Hele mooie sticks. Heel veel pigment zit erin. Nou moet ik zeggen dat de glans echt reus meevalt. Je kunt ze een beetje vergelijken met de lipproducten van de HEMA. Dat zijn geloof ik lippenbalsems. De glanzen en de matte. Die zijn wat vetter. Deze zijn dan wat droger. Maar het is gewoon wel een heel mooi lipproduct. Omdat het pigment super goed is. Dan heb ik ook eens een matte variant. En dat is de Velvet Mat Lip Color. En dit is de kleur Mega Melon. Deze is wel mat, moet ik zeggen. Ook heel veel pigment. Ook weer zo'n puntje uiteraard. Dus wel een heel mooi product. Ik heb ze even naast elkaar geswatcht. Dan is dit de matte en dit de glanzende. Nou, ik zie dus echt bijna geen verschil daarin. Dus het maakt niet zoveel uit als je het mij vraagt of je nou de glanzende of de matte variant neemt. Want de glanzende valt ook echt niet zo heel erg op. Maar goed, omdat het wel hele fijne producten zijn met veel pigment, zitten ze bij de favorieten. Dan het laatste product. Dit is het eyebrow setje van Catrice. Daar zijn al heel veel bloggers gewoon zo enthousiast over. En ik ben ook heel erg blij hiermee. Met een klein spiegeltje. Dan heb je twee kleuren wenkbrauwpoeder. Ik gebruik de donkere, omdat die beter bij mijn wenkbrauwen past. Dan heb je hier aan de zijkant heb je een, als je wil, een verscholen laadje met twee producten erin. Een borsteltje en een klein pincetje. Die ik zelf niet gebruik, maar het is wel heel erg handig dat ze dat erbij doen als je het zelf niet in huis hebt. En de dekking is heel erg goed. De kleur past perfect bij mij. Ik denk niet dat die voor elk wenkbrauwtype geschikt is, omdat het dan weer eraan ligt welke kleur je hebt. Anders pakt hij misschien nog goud of donker uit, maar voor mij was die perfect en daarom is dit een favoriet. Dit waren dan weer al mijn favoriete producten van april. Alle producten staan tevens ook gewoon op mijn blog. Daar heb ik er artikelen over geschreven. Dus mocht je nou benieuwd zijn naar een bepaald artikel, kijk dan eventjes op mijn blog. Als je op de hoogte wil blijven van mijn nieuwste video's, doe eventjes een duimpje omhoog. En abonneer je even op mijn kanaal. En voor nu wil ik jullie gewoon heel erg bedanken voor het kijken. En ik zie jullie heel snel weer. Doei!